Op de 11e van de 11e is het vastelavondseizoen weer begonnen. En dat betekent ook een periode van nieuwe hoogheden zoals in Leunen. Ja, meneer Alaaf, Gertje kan zo prins worden van het lulke. Ja, nou Samson is steeds niet het lulke, het is het knulleke. Ja, dat bedoelde ik eigenlijk zo. Nee heren, ik moet jullie allebei teleurstellen. Het werd niet prins Gertje van het knulleke en het werd ook niet prins Samson van het knulleke. De prins van 2025 is prins Erik de Eerste met zijn adjudanten Rob en Piet. Nou ja, fantastisch toch? Dit is toch waar we eigenlijk in principe 2,5 maand naartoe geleefd hebben, maar eigenlijk wel het hele leven al. Ik zei het ook al toen ik uitkwam, toen ik een klein manneke was, er is niks mooiers in een dorp als prins worden van een vereniging van de knulletjes. Dus ja, fantastisch. Je bent 2,5 maand geleden gevraagd. Ja. En toen? Ja, nou de eerste 2-3 weken is wel echt afzien, moet ik zeggen. Dan slapeloze nachten. Is het wel wat, kan ik dat wel, is dat wel iets voor mij? En nog twijfel ik erover, maar goed, dan gaan er weken voorbij en dan ga je ook dingen organiseren en dan ga je dingen oppakken die er moeten gebeuren. Nou, de adjudanten worden gevraagd, je gaat foto's maken, pakken passen, andere volgorde. Het scheelt ook weer ging ook een liedje maken. Ja, En heel veel liegen. heel veel liegen. Maar goed, op zich kunnen we dat best wel aardig. Nee, dat is... Wat is nou het ergste smoesje dat je verzonnen hebt? Nou, het eerste smoesje vond ik eigenlijk vandaag met mijn zoon. Want dan had je een verjaardag waar je naartoe moest. En we hebben gevoetbald vandaag, ik ben zijn leider. En op een gegeven moment kreeg je een uitnodiging voor een verjaardag om met alle vrienden naartoe te gaan. En toen zei hij, ja, wat moet ik nou doen dan? Dan zei hij maar dat je migraine hebt. Dus ik denk dat ik wel zijn excuses kan maken voor hem. Want hij heeft dat heel vervelend. Maar ik zeg, ja, dat is misschien op dit moment de enige excuus die je kunt maken. Dus ja, dat is, vind ik voor hem ook heel lullig, heel vervelend. En bij jullie? Ja, vooral veel moeten liggen in mijn kinderen. Mijn kinderen heb ik het vanmiddag verteld. Die zien kleiner, dus ze waren zoiets van, dat is misschien makkelijker om te verpraten. Vanmiddag verteld en in de auto naar IJsselstein toe waar we het gingen vertellen. Dan weer gezeten dat papa en mama wel gelogen aan. En dat is ook zo. Maar ja, wat wilde? Ja. En hoeveel leugens om best wel aan deze kant? Niet zoveel in. We zullen eigenlijk wegzien met het komen van de prins. Tot we gevraagd werden. Dus een vakantie of een weekendje weg naar Amsterdam. Moest helaas afgezegd worden. Ja, oké. Wat ga je nu doen? Ja, ik neem aan dat we dadelijk gewoon een gigantisch feest gaan bouwen. We hebben ook een liedje gemaakt en dat gaan we daar laten huren. En dan gaat het, ik ga ervan uit dat dan de zaal helemaal los gaat. En de komende tijd ik huur van Clint waar we naartoe moeten en dan gaan we gewoon los. Gaan we gewoon een feest bouwen. Samen gaan we alles geven. Knulletjes, vieren leven!